Hallo allemaal, welkom bij weer een nieuwe voorleeskoffer. En zoals je ziet, we hebben onze kiel aan. Boris heeft zijn boerenzakdoek om. Dus we gaan een verhaal lezen van Boer Boris. En welk verhaal is het vandaag? Boer Boris gaat naar zee. Een lekker zomers en warm verhaal, Boris. Heerlijk. Boer Boris heeft vakantie. Boer Boris gaat naar zee. Hij pakt zijn kleine koffertje. Wat neemt Boer Boris mee? Zijn kammetje, zijn onderbroek, zijn knuffel en zijn jas. Want als er kou en regen is, dan komt een jas van pas. Mijn laarzen nog, roept Boris boer. En mijn rode parasol. Oh nee, Boer Boris. Nee, nee, nee. Je koffer is al vol. Nou, Boris, wij hebben wel genoeg koffers hier, hè? Als hij er nog eentje nodig heeft. Boer Boris heeft vakantie en Boer Boris gaat naar zee. De deur is al op slot gedaan. Is Boer Boris klaar? Oh nee. Zijn zwembroek is niet ingepakt en zijn trommeltje met eten. Gelukkig denkt hij daar nog aan. Hij was het haast vergeten. Mijn schepje en mijn emmer voor een prachtig zandkasteel. Oh nee, Boer Boris. Nee, nee, nee. Zo wordt het veel te veel. Boer Boris heeft vakantie en Boer Boris gaat naar zee. Boer Boris zegt, hé, weet je wat? Ik neem de tractor mee. Hij zet het koffertje erop, de schep, de parasol. Ach, moet je kijken, roept hij uit. Hij is nog lang niet vol. Koe Clara en haar lieve kalf, die moeten ook nog mee. Oh nee, Boer Boris, nee, nee, nee. Wat moet een koe aan zee? Ja, Boris, wat moet een koe nou op het strand doen? Boer Boris heeft vakantie en Boer Boris gaat naar zee. Hij neemt voor alle zekerheid ook de kippen mee. Die kunnen op de aanhangwagen samen met de haan. En alle fijne meubeltjes die in het huisje staan. Oh nee, Boer Boris, nee, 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 dat is te veel gedoe. Jawel, zegt Boris, want ook zij zijn aan vakantie toe. Oh, Boris, moet je kijken. Hij neemt steeds meer spullen mee. Boer Boris heeft vakantie en Boer Boris gaat naar zee. Hij neemt ook nog twee varkens en het kleinste schaapje mee. Dit kan die arme tractor allemaal niet trekken, hoor. Dan zet ik Knol, zegt Boer Boris, ons lieve paard ervoor. Nu kan er niks meer bij. We gaan. Maar Boris boer roept nee. Mijn broertje en mijn zusje, die moeten ook nog met ons mee. Ja, natuurlijk moeten die mee, Boris. Die kunnen toch niet thuis blijven. Boer Boris heeft vakantie en iedereen gaat mee. Daar gaan ze in een lange stoet naar Zandvoort aan de zee. Ze zingen met z'n allen en we gaan nog niet naar huis. Nog langer niet, want mijn moeder is niet thuis. Ik ruik de zee, roept Berend. Ja, ik ook, roept zusje Sam. Dat kan niet, roept hun broer. We zijn nog maar bij Amsterdam. Ze rijden over straten tot het einde van het land. En als ze bij de duinen zijn, dan is daar, hoera, het strand. Oh ja, heel veel mensen gaan er naar zee, Boris. Kijk maar. Koe Clara en haar kalfje gaan onmiddellijk in zee. De varkens en het schaapje en de kippetjes gaan mee. Boer Boris wil niet zwemmen. Hij blijft liever op het strand. Hij bouwt een wonderschoon kasteel van water en van zand. Oh, maar dat is ook heel leuk, hè, Boris? Een zandkasteel bouwen en lekker zwemmen. En kijk eens, alle vissen, Boris, die kijken verbaasd naar alle varkens en de pootjes van de koe en ook nog een paar kippen en de poes en de hond en het paard, Knol. Als Boris de 100 emmers water heeft gesjouwd, komt heel de wereld kijken naar wat Boris heeft gebouwd. Oh, jeetje, wat een groot en mooi zandkasteel, Boris. Wauw. Het is mooi geweest, zegt Boris boer. Nu gaan we weer naar huis. Het hooi moet van het land en de machines wachten thuis. Ze pakken al hun spullen en daar gaat de hele stoet. Boer Boris kijkt nog één keer om. Dag zee, dag strand, gegroet. De vakantie is voorbij en iedereen is blij. Oh, als het huis er nog maar staat, denkt Boris, en de stal. Maar als hij in de buurt komt, dan ziet Boris het al. Daar schijnt een heel klein lichtje in het midden van de nacht. En de boerderij heeft al die tijd op Boris boer gewacht. Ja, natuurlijk, want dat is wel het fijnste van op vakantie gaan, weer gezellig thuiskomen. Tot de volgende keer allemaal. Doeg!